kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over het aanspoelen van zeewier. We beginnen onze uitzending met de heer Clark Abraham, partijleider Democraat, die een motie in de Eilandsraad heeft gepresenteerd. Ja, we hebben een motie in de Eilandsraad gepresenteerd. De motie houdt in principe dat wij als mening zijn dat migranten die naar Bonaire komen, over het algemeen de voertaal op Bonaire, de lingua franca op Bonaire, de economische taal, is voornamelijk Papiaments. Als wij als burgers hier naar de winkel gaan of naar een Chinees gaan of naar een reguliere winkel in onze lokale economie, is Papiaments meestal de voertaal. En wij zijn van mening daardoor dat als jij hier als migrant komt en je woont hier 10 jaar en je bent onderdeel van de samenleving, de eerste taal die de merendeel van de migranten leren is Papiaments. Dat hebben ze nodig in hun dagelijks leven. Als jij als burger ook naar een Chinees gaat om iets te bestellen, de voertaal meestal in dat winkel is Papiaments, omdat dat de lingua franca is op Bonaire. Nou, het geval is wel dat nu als deze burgers van Bonaire, die hier op Bonaire wonen, voor 10 jaar willen nationaliseren naar de nationaliteit die gangbaar is op Bonaire, de koninkrijksnationaliteit, want dat is het nou eenmaal. De Nederlandse nationaliteit is een koninkrijksnationaliteit. Dat zij gedwongen worden om die toetsen in het Nederlands te doen. Wij vinden dat een onterecht drempel. Waarom? In hun dagelijks leven die zij hier op Bonaire, in de samenleving van Bonaire nodig hebben om te kunnen overleven, is Papiaments. Dus de vraag is, waarom stel je een drempel die zij in het dagelijks gebruik, in het dagelijks leven, niet nodig hebben? Dat hebben ze niet nodig om hier te kunnen wedijveren. Ze hebben het niet nodig om hier succesvol te kunnen zijn. Want in hun dagelijkse economische leven, bij werk, in hun onderneming en dergelijke, gebruiken ze Papiaments. Dus de vraag is, waarom zo'n onnodige drempel? Dus vandaar dat wij ook van mening zijn dat migranten die hier naartoe komen en onderdeel van het Bonaireaanse samenleving willen zijn, ook die toets om nationaliseren, om de Bonaireaanse nationaliteit te krijgen, of de koninkrijksnationaliteit vanuit Bonaire te krijgen, dat ze dat ook die drempel of ook die toetsen in het Papiaments moeten kunnen doen. Waarom? Want ze zijn nou eenmaal burgers en inwoners van Bonaire waar Papiaments de gangbare taal is. Wij zijn natuurlijk uiteraard eens dat als mensen kiezen om dan uiteindelijk naar Nederland te gaan, dat Nederland, de land Nederland binnen het Koninkrijk, zijn eigen eisen mag stellen wat mensen die daar komen inschrijven moeten kunnen voldoen als taal. En ik geef je wel een voorbeeld. Hè. Taal is niet iets dat nationaliteit hoort te bepalen. Waarom? Ik ben een Nederlander, geboren Nederlander. Maar mijn moedertaal is Papiaments. Ik ben geboren en vanuit huis uit heb ik Papiaments geleerd. Dus de taal was nooit een vereiste voor mij als Bonaireaan om de Nederlandse nationaliteit te krijgen. Voor jou ook niet. Voor merendeel van Bonaire niet. Dus waarom wordt de eis wel gesteld dat iemand die hier verkiest om te komen wonen, wel een andere taal dient te kennen om uiteindelijk de nationaliteit die ik ook heb gekregen met mijn Papiaments-talige moedertaal, om dat te verkrijgen. Daarbij ook een andere kanttekening. Als expats naar Nederland gaan en ze spreken geen Nederlands, haalt dat niet weg dat zij in Nederland kunnen werken en in Nederland aanwezig kunnen zijn. En dan gebruiken ze misschien Engels of een andere taal, maar dat haalt niet weg dat ze daar aanwezig kunnen zijn. Waarom stellen wij eisen wel voor Bonaire dat zij een andere taal moeten kennen die niet eens hier in de economische sfeer wordt gebruikt, voor de lokale economische sfeer? Dus wij zijn van mening dat vooral migranten, als zij Papiaments kunnen, en dat zij gewoon die toetsen om nationaliteit, de Bonaireaanse nationaliteit als onderdeel van het Koninkrijk te kunnen verkrijgen, dat ze dat gewoon Papiaments moeten kunnen uitvoeren. Clark Abraham presenteerde een motie over het persoonlijk vervoer tussen Bonaire en Nederland. Zoals het een hier wel bekend is, in Nederland heb je een hele structuur van openbaar personenvervoer. De vorm, hoe dat is geformuleerd in de wet personenvervoer 2000. Daar heb je als Rijkstaak, heeft de Rijk een verplichting om personenvervoer binnen Nederland te reguleren. Dus tussen provincies, provinciegrensoverschrijdende personenvervoer. Daarbij hebben provincies de verplichting om binnen de provinciegrenzen openbaar vervoer te reguleren. Bonaire, zoals in de grondwet is ook vastgesteld, is onderdeel van Nederland. Dus wij vallen binnen het staatsbestel van Nederland. Dus wij zijn van mening als Democratische Partij dus dat het wet openbaar vervoer of wet personenvervoer ook voor Bonaire van toepassing moet zijn. Zeker als het over provinciegrensoverschrijdende vervoer gaat. Zoals wij weten, Bonaire is een afgelegen gebied van Nederland, maar wel onderdeel van Nederland. Waarbij wij nu alleen maar verbonden kunnen zijn met het continentaal deel van Nederland middels vliegtuigverkeer. Dus daarbij heeft Nederland ook een nauwe relatie, Bonaire een nauwe relatie met Nederland. Merendeel van onze studenten, als ze eenmaal vervolgopleiding gaan doen, gaan dat in Nederland doen.
Daarnaast ook hebben ondernemers en burgerij hier wel de mogelijkheid nodig om zich te kunnen verder ontplooien en natuurlijk om commerciële mogelijkheden te hebben door zich met het vasteland en met continentaal Nederland te kunnen verbinden. Het probleem is, omdat wij verbonden zijn alleen met commerciële organisaties, zijn de prijzen ook commercieel en natuurlijk voor de overgrote deel van de samenleving onbetaalbaar. Dus wij geloven dat binnen de wet personenvervoer, waar de Rijk een bepaalde taak heeft voor personenvervoer tussen provinciegrenzen, een taak heeft om ook het vervoer tussen Bonaire en Nederland daarbij, net als openbaar vervoer in Nederland, te subsidiëren. Om het mogelijk te maken dat de burgers in het afgelegen gebieden van Nederland ook verbinding kunnen behouden met Nederland. Dat heeft bepaalde voordelen. Eén, we kunnen niet ontkennen dat de legislatieve en de uitvoerende macht van Bonaire in Den Haag bevindt. Dus voor democratische principes, de burgerij die hier zit, heeft bijna tot geen contact met de wetgevende en de uitvoerende macht in Nederland. Simpelweg omdat logistiek dat bijna niet te betalen is en bijna praktisch onmogelijk wordt gemaakt. Daarbij ook, de mensen als ze gaan studeren, de jongeren die gaan studeren in Nederland, verliezen contact met hun familie. Omdat om terug te reizen naar huis of voor de ouders om hun te bezoeken daar, is praktisch onbetaalbaar. Zeker als wij de rapporten van Nibud en de rapporten van de Regioplan, die het sociaal minimum aankaart, dat de mensen amper het geld hebben om nu al rond te komen, laat staan om te kunnen verbinden met de rest van Nederland. Clark Abraham vraagt waarom het openbare vervoer tussen Nederland en de BES-eilanden niet gesubsidieerd wordt, terwijl tussen Maastricht en Groningen wel. Dus wij geloven dat dit gewoon een normale zaak van stand van zaken is. Dat al binnen Nederland bekend is. Dat wordt al uitgevoerd binnen Nederland. Laten we ook eerlijk wezen, het vervoer tussen Maastricht en Groningen wordt al middels openbaar vervoer gesubsidieerd door het Rijk. Dus waarom is er alleen een verbinding tussen Groningen en Maastricht die gesubsidieerd wordt, maar tussen de andere afgelegen gebieden van Nederland, zoals Bonaire, Saba en Statia, wordt dat niet gehanteerd? Dus wij denken dat het voor de economische voorspoedigheid van het eiland en ook om de familiaire banden te behouden, maar ook om het democratische politiek proces te bewaken, het een uitgangspunt is dat de vervoer en het transport, personenvervoer, het transport tussen Bonaire en continentaal Nederland ook dusdanig manier wordt gesubsidieerd. Het is geen vreemd fenomeen. In Spanje wordt dat al gehanteerd. Spanje heeft enkele afgelegen gebieden, waaronder de Canarische eilanden, Melilla en de Balearic-eilanden. Daar hanteert de staatsoverheid van Spanje een formule die zegt, luister, als een burger van zo'n afgelegen gebied, dus een ingezetene van zo'n afgelegen gebied, zich wil vervoeren naar het vasteland, dat zij in aanmerking komen een door het staat gesubsidieerd tarief van 75% van het commerciële tickettarief. Nou, dat vinden wij een redelijke regeling, want in Spanje zeggen ze ook, dit is om de ontwikkeling van de eilanden, van de afgelegen gebieden, te ondersteunen, maar ook dat ze niet geïsoleerd raken van het vasteland, van hetzelfde land waar zij onderdeel van zijn. En dat vinden we een redelijke benadering. In Australië, in de provincie van Queensland, hebben ze hetzelfde, waar de afgelegen gebieden ook, waar er geen openbaar vervoer is. Hè. Kijk, wij kunnen begrijpen dat de Nederlandse staat gaat zeggen, ja, we gaan geen concessie uitgeven om laten we zeggen, vliegtuigbussen neer te zetten tussen Bonaire en Nederland. Klopt, dat begrijpen we, want dan zouden de kosten hoog zijn en dan ga ik bon. Maar dat betekent wel dat je een regeling kan treffen, dat je de commerciële, al opererende vliegtuigmaatschappijen gaat subsidiëren op vraag. Dus wanneer een burger daar gebruik wil van maken, dat de kosten die daarbij gebonden zijn, door het staat gesubsidieerd worden, of in ieder geval deels bekostigd worden, waardoor het mogelijk wordt voor de afgelegen gebieden om zich met het vasteland te verbinden, waar uiteindelijk hun legislatuur en ook hun uitvoerende macht gevestigd is. De kustwacht gaat haar patrouilles intensiveren. De kustwacht werkt met man en macht aan het veilig maken van onze zee- en kustlijn, zodat illegale en illegale handel niet aan land kunnen komen. We spreken met de woordvoerder van de kustwacht, Shalik Clement. Ja, zoals u heeft kunnen zien, we hebben vanaf vorige week, net voor de start van de echte carnavalparades, besloten om onze patrouilles te intensiveren. De redenen daarvoor zijn dat de carnavalsperiode bekend staat als een periode dat verhoogde illegale activiteiten op zee plaatsvinden. Daarnaast hebben we ook het besluit genomen door de recente ontwikkelingen in Venezuela, die toch wat tenser zijn geworden. Om die twee redenen toch om onze patrouilles te intensiveren, om zeg maar onze kustlijnen en onze zeeën om de ABC-eilanden en ook vooral Bonaire
te beschermen. Bonaire, waarom Bonaire? Is er een indicatie dat er meer bootjes, illegale bootjes hier naartoe komen? We hebben niet zozeer indicatie of specifiek dat een van de ABC-eilanden meer of minder bezocht worden. We hebben besloten op basis van de 2 factoren wat ik net benoemde, dat we voor alle ABC-eilanden de patrouilles gaan intensiveren als we eenmaal bezig zijn met onze eenheden die aan het varen en vliegen zijn. Kunnen we met gemak alle patrouilles verdelen en alle eilanden bezoeken. En omdat we ook weten dat Bonaire wel aantrekkelijk is geweest voor illegale boten met ongedocumenteerden. Dus Bonaire heeft ook wel eens bezoek gehad van ongedocumenteerden. Dat we ook Bonaire natuurlijk meenemen in onze intensiveerde patrouilles. Omdat je anders een eiland links slaat en alleen op 2 eilanden gaat concentreren en vervolgens hoor je dat daar ook wat is gebeurd. Dus we hebben besloten van nee, we doen alle 3 de eilanden die vlakbij Venezuela ligt en die mogelijk gebruikt kunnen worden als aanlandingsterreinen. Hebben we besloten om daar de patrouilles te intensiveren. Is dit een grote druk voor de kustwacht? Nee, het valt mee. Iedereen staat klaar voor. We doen heel veel overleg. Het is mijn collega's en ik zijn allemaal gewend dat je in je baan en met je werkzaamheden altijd periodes hebt die wat meer druk op je leggen en bepaalde periodes waar het wat rustiger is. En dit is nou een periode die wat drukker is. Maar we doen allemaal goed coördineren, samenzitten, afstemmen en vergaderingen. Zodat iedereen op één lijn zit met onze acties. En dat we de acties op een goede wijze uitvoeren. Dus we maken het allemaal gewoon mee als onze werkzaamheden die we dagelijks uitvoeren. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij Bonaire Journaal. Olieboens moeten zeewier tegenhouden bij mangroven. Het Openbaar Lichaam Bonaire werkt nauw samen met het havenkantoor en Stinapa. De 3 partijen hebben samen een actieplan opgesteld voor het aangespoelde zeewier. We spreken met havenmeester Gunter Vlaanderen. Ja, dat klopt. Zondag hebben we melding gekregen dat er is heel veel sargassum hier richting Bonaire gekomen. Maar Stinapa is al dit een maand aan het volgen en aan het bloeien. En ze dachten het begin van maart zal het inderdaad naar Bonaire komen. Dus daarom hebben we gedacht, oké, we gaan 2 trainingssessies doen met oilbooms. Oilbooms waren nooit gebruikt voor sargassenbestrijding, dus we proberen het nu te gebruiken voor sargassen. Dus niemand weet als het gaat werken, ook niet in Nederland, dus het was nooit geprobeerd. Maar we willen het wel proberen. De bedoeling van de oilboom is het niet tegen te houden, want je kan het niet tegenhouden. Het moet toch bij land komen. Het is gewoon, we proberen een hele grote trechter in het water te maken en trechten we alles sargassen op één locatie.
momenteel, gisteren hebben we gedaan en inderdaad heel simpel met de wind en de zeestroming is alle sargassum op één plek gekomen en vandaag hebben we het opgeruimd. En dit gaan we verder uitbreiden, dus groter maken en daarna proberen we de sargassum naar één locatie te brengen. De bedoeling is dat de sargassum niet onder de mangroves gaan zitten, want dat is essentieel voor Stinapa, dat is de gevoelige plek. Als alle sargassum onder de mangroves gaan zitten, dan gaat alles bederven en alles gaat dood. De zee gaat dood zelf zonder zuurstof en misschien ook de mangroves gaan dood. Dus dat willen ze voorkomen. Dus daarin is de havenkantoor kunnen we onze spullen in gebruik instellen voor Stinapa. En Stinapa heeft de manning en daarna gaan we gewoon proberen als het goed is. Ja, Stinapa is bezig met het monitoren, continu monitoren. En momenteel hebben we ook kustwacht gevraagd. Gisteren waren ze bezig met de helikopter aan de oostkant aan het vliegen. Ook 15 mijl van Bonaire. En momenteel is er geen sargassum richting Bonaire, dichtbij. Maar Stinapa volgt de hele sargassum-trend in de Caribisch. En ze hebben een paar plekjes gezien dat het is heel veel sargassum rond Trinidad en Tobago. En ja, Trinidad en Tobago is de lastige plek. Het kan heel makkelijk hier naartoe komen en dan zijn we wel een beetje voorbereid als het zo wordt. Huisartsen, tandartsen, een apotheek en een laboratorium op Bonaire hebben geen contract met het lokale afvalwerkingsbedrijf Celibon. Met als gevolg dat de speciale behandeling van hun biomedische afval niet is gegarandeerd. Caribisch Netwerk heeft het volgende. Volgens internationale richtlijnen moet gevaarlijk afval bijzonder verpakt, verzameld en verwerkt worden. Dit om veiligheids-, gezondheids- en milieurisico's te voorkomen. Maar niet alle gezondheidspraktijken op Bonaire hebben een contract met afvalverwerkingsbedrijf Celibon. Dit terwijl ze biomedisch en infectieus afval produceren. Ik sta voor Medisch Centrum Bonaire, een van de 7 huisartsenpraktijken waarvan geen contract heeft met Celibon om biomedisch en infectieus afval op te halen. Volgens een medewerker van deze praktijk worden gebruikte naalden in deze speciale rode bak weggegooid. Fundación Mariedal haalt deze op en levert dit in bij Celibon. Al het andere afval, zoals gebruikte verbanden, worden samen met het restafval weggegooid. Hier in deze containers. We hebben het namelijk gecategoriseerd en hospitaal is dan degene die het meest schadelijk, laat ik het zo zeggen, schadelijk infectieus afval produceert. Voor wat betreft de dokterspraktijken wordt het dan op een andere categorie ingeschat. En zoals bij ook tandartsen, apothekers, die vallen dan onder een andere categorie. Het afval werkt via de traditionele manier, dus gewoon gezamenlijk met al het restafval wordt het afgedekt. Dus dagelijks werd het afgedekt, gezamenlijk met het restafval. En niet alles loopt goed, want het is onduidelijk waar het afval van degenen die geen contract hebben met Celibon naartoe gaat. En zij, ook niet Celibon en het bestuurscollege willen tot op heden hierop reageren. Zo ging dit vroeger dus. Ook voor een tijdje toen de speciale afvalbakken en zakken ingezet werden voor Fundación Mariedal. Het verbranden hiervan begon medio 2017. De verbrandingsoven was er in 2016 op het eiland. Tem ter processo para combater essa aqui. É processo aqui de processo conhecido na Holanda, qual nós usa é WIP, werkinfectie groep preventie. Também nós usa é richtlijnen de Holanda, ziekenhuisafval, speciale ziekenhuisafval, que nós se maneira de worden assim processar na Holanda. Quando nós estamos aqui, nós no momento que o acaba de usar angua, essa aqui também é bin,
nós temos container de Angua. E container de Angua aqui, vez bom inquérito, não posso aqui mais. No momento que tem mais de container aqui, nós está em Canang, tem container grande, qual nós chamamos de aval container. E container aqui está especial infectuoso stoffe container, qual no momento que eu guardo de poner em G e vou tapele, essa aqui não pode abrir mais. Para poder abrir container que botem bem é com martelo para quebrele. John Kelly spreekt zich uit nadat hij het Witte Huis heeft verlaten. President Trumps voormalige stafchef zei dat hij waarschijnlijk ook als stafchef voor Hillary Clinton zou hebben gewerkt, omdat alles te maken heeft met het regeren van het land. Hier ABC News. The president's former chief of staff John Kelly also making headlines this morning, speaking out for the first time since leaving the White House about his time working in the Trump administration. Our senior White House correspondent Cecilia Vega has the details. Good morning, Cecilia. And there's some eye-opening stuff here, Cecilia. Yeah, George, there really is some eye-opening stuff here. He was speaking to students at Duke University. There were no cameras allowed inside, but we have obtained the audio. And really one of the big headlines here is just what you said, that this is the first time he's talking publicly since leaving the White House. So what he's not talking about, though, that recent report that he was ordered by the president to approve those high-level security clearances for Jared Kushner, and that was over the recommendation of intelligence officials. But he did have a lot more to say. Take a listen to what Kelly said he would have done had Hillary Clinton won, and what his advice is for his successor, Mick Mulvaney, the new chief of staff. What advice did you give your successor, Mulvaney? Run for it. No, just the best you can. I mean, as I've said repeatedly, just tell him what he needs to hear. If I'd have gotten a call, if Hillary Clinton had won the presidency, and she had called me and said, you know, I really need a good chief of staff here, I'd have probably done it. Politics aside, it's all about governing the country. So he said he would have taken the job if Hillary Clinton won, and he tells Mick Mulvaney, run for it. He says being chief of staff is the least enjoyable job he ever had, George. Remember, he's a retired four-star general, but he also says that this is the most important thing he's ever done. And he's not shy about taking on the president's border policies. Yeah, this is a big one here. He now says that he's against that controversial child separation policy that we saw roll out along the border. He placed the blame squarely on Jeff Sessions, saying Sessions, the former attorney general, saying Sessions caught the administration flat-footed. But John Kelly was defended that policy publicly while he was here in the White House. Yeah, and he also spoke out against sending the military down to the border as well. Cecilia Vega, thanks very much. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.